ja, de adem eruit doen. Moeders, hoe denkt u erover? Ik denk erover dat het wel goed komt. Onze Kevin is een goede kok. Hé Kevin? Juist. Zo, nou, Leg ze er maar op. leg ze er maar op. Mag jij dat doen? De grote dieskant gaat in de oven, denk ik. Nee, dat kan niet. Zo. Wat is dit nou weer voor een vieze zooi? Ja, de vieze zo doe jij. Moet je met de dingen, of niet? Krijg vieze handen. Hatja! Netjes te nemen, dat moet allemaal, hè? Ah, Dus je moet rust! Dat gaat niet passen. We doen het anders. alleen grillen, zeg je. Hè? Kevin? Niet in de oven. Hey! Gaat niet passen. Oh. Ja, 5 stukjes naast elkaar, dat moet kunnen. Dat kan toch niet? Moet je Je kieken. kunt hier toch nog een stuk heen. Kijk dan. Zie je wel? Er is wel een beetje een rare kroonvoet zit daarin, hè? Zag je het in die ene? Ja, dat komt Ja, er dat omhoog. komt door koken. Zo, Oké, komt er maar. nou daar gaan ze. Ja, dit Hoe is moet dat? in het midden. Daar? Ja? Voorzichtig. Oké. Staat er aan? Ja? Oh. Ja, maar hij is nog niet helemaal warm, dus dat duurt even. Ja, hoeveel graden doe je? Ja, de standen. Oh. 3 is dit. Moet niet te warm, hè? Je moet eigenlijk, doe maar, dat is dat, midden ongeveer? Nee, ik heb dat niet. Ik heb alleen maar een grill boven of een grill onder. Die zet je aan of... Ja, hierboven doe je, hè? Ja. Ja, oké. Dat heet 3 volgens mij, want ik wil eigenlijk niet andere standen hebben. Maar nu moet je er wel bij blijven, want nu Ja. gaat het heel snel, hè? En dan haal je ze er weer uit en dan marineer je ze weer opnieuw als zoiets. Hè? En we gaan even